Welkom, je bent hier. Wil graag gewoon een gesprekje met je voeren over hoe het gaat. Het gesprek duurt ongeveer 5 tot 7 minuten. En daarin gaan we een beetje kijken hoe je ontwikkeling is. Ja. Heb je tot nu toe nog vragen? Nee, ik heb geen vragen. Nou, gaan we beginnen. Als eerst, hoe gaat het, Wendy? Ja, het gaat goed. Een beetje druk, want met de dames komen we eraan. En druk met school, maar ook gewoon met andere dingen op druk. Oké. Okay. Ja. Je geeft aan dat je druk hebt met andere dingen. Wil je misschien vertellen met wat voor dingen die je dan druk hebt? Ja, verschillende dingen. Bijvoorbeeld werk. En werk en gewoon thuis. En ik wil ook momenteel mijn eigen huis. Dus ik heb een beetje van alle spanningen. Als ik het goed begrijp, is het door je een beetje druk door alles om je heen, zeg maar, je hele omgeving. Ja. Dat je ook je werk naast je school. Ja. Is het tot nu toe goed te combineren? Ja, school moet natuurlijk, hè. Want het is belangrijk voor de toekomst. Maar het valt nu wel. Je bent de laatste tijd een beetje afwezig. Ik zie dat je niet in de lessen komt, door bepaalde lessen dat je niet aanwezig bent. Dan geeft het gevoel dat je misschien niet meer geïnteresseerd bent, of dat je druk bezig bent met andere dingen, waardoor school een beetje wegvalt. Om eerlijk te zijn, ik ben wat afwezig geweest natuurlijk. Thuis is een beetje een puinhoop momenteel. Het is echt een puinhoop. Ik weet dat ik een kind heb. Het kind gaat momenteel ook weer naar de crash. Dus ik laat hem echt tijd met mijn moeder. En die wil er bijvoorbeeld ook niet hebben dat hij thuis blijft. Maar ik vind dat ik gewoon echt school moet afmaken. Maar als ik nou daar moet zijn, dan moet ik daar zijn. Als ik op school moet zijn, moet ik op school zijn. Doordat je thuissituatie een beetje in puin ligt, ja. Is het moeilijk voor jou om aanwezig te zijn in de les. Ja. Okay. Is er iets waardoor je thuissituatie kan veranderen? Ja, het is... ik dacht dat ik dus eigenlijk werk nodig had, omdat de kinderopvang te kunnen betalen. Maar het zit gewoon zo dat ik het iets beter moest aanpassen, gewoon aanpakken. Ik moest hem gewoon op tijd brengen naar de kinderopvang. En het is gewoon echt puinhoop in de hoofd een beetje eigenlijk. Ik had het gevoel dat je wilt wel, maar je zit er ook echt mee. Dus je wil wel in de klas zijn, maar dan zijn je gedachten zeg maar ergens anders. Dus vandaar dat je dan liever niet in de les bent. Begrijp ik dat goed? Ik wil graag in de les zijn, maar als ik weet dat ik toch iets kan betekenen voor mijn groep of iets kan leren, ja, dan ben ik liever aanwezig. Nou, het is toch wel ook voor de ontwikkeling is het heel erg belangrijk om aanwezig te zijn in de les. Dus ik wou je vragen of misschien een oplossing kunnen vinden waardoor jij vaker aanwezig kan zijn. Ik heb zelf al iets bedacht, dat ik na de tentamenweek een afspraak maak bij de schoolpsycholoog. En dat ik met hem ga praten over de situatie en misschien een planning kan maken van hoe kom ik hieruit. Ik moet een goede planning maken van wat is nu belangrijk en wat is nou niet belangrijk. En als ik een goede planning heb, dan kan ik ook gewoon beter concentreren op school. Je geeft aan dat je met een bedrijf psycholoog gaat praten. Schoolpsycholoog gaat praten. Ja. In binnen hoeveel tijd denk je dat voor elkaar te krijgen? We zitten nu in week 7, volgende week 8 tentamen. Ik
denk dat ik eind week 9 een afspraak maak met hem voor om te praten. En ik weet niet hoe lang het gaat duren voordat die afspraak is, maar ik hoop dat ik daarna al de volgende week een afspraak heb. Dus week 10 dat ik dan een afspraak heb. Is het dan goed als ik een voorstel doe dat je in week 10, dat je bent, dat we dan een afspraak maken, dat je daarin vertelt hoe het is gegaan bij de schoolpsycholoog? Ja. En om te proberen om je probleem thuis op te lossen. Mm-hmm. En dat we dan aan de hand daarvan kunnen zien of jij vaker aanwezig bent in de les. Ja. Is dat ook oké? Okay? Ja. Oké, okay, dan spreken we af voor week 10, dat is 9 mei. Ja. Dat we dan rond een uur of half vier, als dat jou schiet. Ja, is goed. Rond een uur of half vier. Daarin gaan we bespreken je voortgang en hoe het is gegaan bij de school. Ja, dat is het idee. Ja, goed. Nou, bedankt voor je tijd. En ik hoop je vaker te zien in de les. En succes nog.